Poe. Hallo allemaal. Vandaag ga ik weer vloggen, want ik ga naar Coco en Ravi. Dus het leek me wel leuk om dan zo'n vlog in één te doen. Maar ik ga eerst naar Ravi toe en daarna naar Coco. En ik wil even wat laten zien. Ik heb een nekroop gekregen van mijn sponsor. En kijk hoe cool gewoon. Het is echt cool. Gewoon twee kleuren, hè. Ik weet echt niet hoe ze dat hebben gedaan. Het is gewoon beige, zeg maar. En dit is paars. Of roodachtig. Mijn sponsor die heet horseropes4you.nl op Insta. Dus ga er even opzoeken, dan kan je ook zo'n nekroop kopen. En ja, ik ga nu denk ik doeg. Ik ben er en hij staat echt zo al te kijken. Halstertje. En ik ga hem gewoon weer lekker longeren. Want ja, het is heel warm. Ik ga hem gewoon even longeren. En dan zien we verder. En voordat er allemaal reacties komen op waarom hij alleen staat. Nou, dat is het beste. Hij kan niet met sommige andere paarden en zo. En hij vindt dit ook leuk. Ja? Hallo. Oh. Oh. Ben je knap? Heb je allemaal vliegjes? Even een foto van je maken. Zo, halstertje om. Ga je mee? Wat zie je? Kom. Hallo. Oh, vlieg. Kom. Dat ging met veel moeite, hè? Ja. Het gras is altijd lekkerder aan de overkant. Kom. Kom, Diggy. Ben je boos? Knap. Een beetje druk. Oh. Ravi. Oeh. Kom. Wat is er? Wat is er? Ravi vindt iets nieuws een beetje eng. Want er staan nieuwe balen en dat vindt hij eng. Dat. Aansteller. Oh, stappen. Ik ben weer een vliegje. Ik ben weer onderweg naar Coco toe. Want er waren heel veel mensen op stal bij Ravi. Want die kwamen op bezoek omdat er een kindje is geboren. En ik wil dan niet iedereen op beeld zetten, zeg maar. Vind ik een beetje raar. Kies. Zijn we. En ik had het jullie ook nog helemaal niet verteld. Maar er is een nieuwe Shetlander bijgekomen. Ik laat hem even zien. Maar ik ga niet heel veel die Shetlander filmen. Want ik weet niet of die natuurlijk op YouTube en zo mag. Kijk. Deze. En die staat dus met Tico's. Hey. En Coco, ja, die vindt er niet zo heel lief nu. Kijk, allemaal ruzie. En ze hebben een nieuw weiland. Dat zal ik ook even laten zien. Je hebt hier dus de bak. En daar staan ze nu. Hier staan Coco en Boyko. En dan staan ze daar gescheiden van Pluk en Tico's. Want Pluk, dat is de nieuwe pony, is een merrie. En Boyko is een hengst. Dus ja. Oh, ze kunnen het wel met elkaar vinden. Ik ga met Coco lange lijnen en dan doe ik het tuig bij hem op. Want, hij heeft het tuig niet opgehad sinds het ongelukje. Auw. Dus daar ga ik mee oefenen vandaag. En dan ga ik lange lijnen. Ik heb hem al afgeborsteld een beetje. Dus dan ga ik hem optuigen. Kijk eens, wat doe je? Coco. Nou, gelukkig vindt hij het niet eng. Niet eraan bij. Ja, niet. Ik wil hem stoppen. Zo, opgetuigd. Het ziet er nu een beetje raar uit, omdat de kar er niet achter gaat, maar ik ga even oefenen. Nou, hij vindt het niet eng, gelukkig.
Zie je? Moeilijk met één hand. Zo, koken is klaar. En als je iemand met in de bak zag rijden, dat is een vriendin. En dat is de eigenaar van die Shetlander. Dus ja. En Coco heb het heel goed gedaan. Alleen had het geen zin meer aan het einde, dus ik heb het goed afgesloten en toen ben ik gestopt. Maar ik vind dat het wel echt heel goed gaat eigenlijk. Ja, je wil eten, hè? Oh, hij pakt het gewoon. Ik ga denk ik even een beetje zijn beentjes afspoelen of zo. Kijk wel even. Huh? Zo, een klein beetje zijn voetjes afgespoeld. Oh. Ja. En zijn haar opnieuw vlechten, denk ik. Kijk zo mooi die weer is. Mooi staart. Helemaal uitgeborsteld. En hij heeft weer vaseline op zijn wondjes. Kijk maar. Kijk, en een paar vlechtjes opnieuw gedaan. En ik ga hem weer terugzetten. Zo, dan ga ik nu nog even uitmesten. Zo, vechten. Want daar ligt allemaal kakjes. Dus dan ga ik even weghalen. Maar hier ligt niks. Apart. Niet zo boos. Oh, heb je lekker gedronken? Oeh. Ja, goed zo. Ben je knap? Ik ga weer naar huis toe. Dus bedankt voor het kijken. Vergeet geen duimpje omhoog te doen, want dat vind ik echt leuk als je dat doet. En vergeet geen reactie achter te laten. Dat vind ik echt leuk. Ik reageer er ook heel vaak op. Vergeet niet te abonneren. Natuurlijk, want dan hoor je bij de Coco en Elise Squad. Doei. Doeg. Oh my god, bijna.